Muziek is een bijdrage aan het welzijn van de patiënt. Want ontspanning is natuurlijk heel belangrijk, ook om te kunnen helen. Dat je kunt ontspannen, dat je je kunt overgeven zeg maar, aan het moment. De harpiste doet dit werk al ruim 5 jaar. Terwijl ze zich voorbereidt op de patiëntbezoeken op de intensieve verpleegafdeling, vertelt ze over haar bijzondere werk. Ja, en het voordeel van live muziek is dus dat je je echt kunt afstemmen op de patiënt. Dus als er iets gebeurt, dan kun je stoppen. Of je kunt versnellen of naar iets vrolijks gaan. En het is al in meerdere plekken wordt gewoon radio aangezet of zo. Dat is fijn voor de patiënt die van muziek houdt. Maar het voordeel van live muziek is ten eerste een live instrument, dat is trilling. Je voelt het ook echt, dat vult een ruimte met die klankkwaliteit. Maar ook, wij kunnen ons dus aanpassen en meegaan met de emotie die er op dat moment heerst. En ook snel opzij stappen als er opeens een handeling gedaan moet worden. Bij deze patiënt op de IC mogen we bij hoge uitzondering even meekijken. Soms is muziek ook best wel emotioneel, kan ook best wel binnenkomen. En dan komt er een traan, of de familie huilt, of de patiënt. En dat is ook oké. En we hebben bijna altijd ook even een nagesprekje. Soms ook familie, die moet zo lang zich sterk houden. En want je leeft tussen hoop en vrees op een IC. Er zijn zoveel emoties. En dan muziek kan ook heel troostend zijn, heel verzachtend. En dan soms is er dan opeens ruimte om die emotie even te voelen. Die je hebt weggestopt. Die kwam binnen, hè? Ja, ja, kwam ook binnen. Ja. Ja. Dat is fijn. Dat mag. Ja. Nou, dankjewel. Nou, wat wij aan onze patiënten merken is dat de patiënt zich rustiger voelt, dat de bloeddruk naar beneden gaat. Dus dat de patiënt aantoonbaar minder stress ervaart op het moment dat de muziek speelt. Het is eigenlijk een soort medicijn voor het brein, medicijn voor de mentale gezondheid van de patiënt. Een herinnering aan de IC kan best wel heel heftig zijn vanwege alle emotie en pijn. Maar nu is er ook een herinnering van, god, er stond een muzikant aan mijn bed. En we hadden even plezier of ik kon even heerlijk huilen bij een prachtig nummer. En zo'n herinnering is ook, hopen we, het draagt bij aan de preventie van het post-IC-trauma. Dus dat je ook kunt terugkijken naar goede momenten.